Mark, dan moet ik iets gaan verkopen. Dat is niks voor mij, hè? Ja. Ik denk het wel, Steve. Welkom bij de 10e aflevering ondertussen van de Succesvolle Netwerkmarketeers. Voilà, doe keigoed. Steve, die zin van daarjuist, van ik kan niet goed verkopen. Vertel daar eens wat meer over, want ik weet mij nog heel goed. Het is nu de eerste keer dat je dit tegen mij uitspreekt. Nee, toen dat je mij uitgenodigd had voor het gesprek, voor het eerste gesprek over netwerkmarketing, heb ik de opmerking gemaakt van verkoop. Dat kan ik niet. En dat is omdat iedereen zich maar blind staart op wat dat dan zou moeten gaan verkopen. Terwijl je eigenlijk iets in je handen krijgt waar dat je je netwerk mee gaat helpen. Je een bepaalde nood gaat ledigen. En eigenlijk verkopen we constant iets, Steve. Want uiteindelijk willen we allemaal wel een inkomen. En heel veel mensen denken dan van, ja, ik verkoop niks, want ik heb een vaste job en ik heb een vast inkomen. Wel, ik durf gerust zeggen, je hebt in ieder geval een bepaalde kwaliteit van jezelf verkocht, want er wordt zelfs gepolst naar je kwaliteiten als je een job aanneemt. En uiteindelijk, wat doe je een hele dag? Je gaat werken voor de werkgever. Dus wat verkoop je daar? Je verkoopt eigenlijk je tijd. Want je moet daar zijn, je moet inklokken als je thuis werkt of je moet naar dat bedrijf gaan. Dus je verkoopt je uren voor een bepaalde prijs, voor een inkomen. En dus altijd, als je bepaald inkomen wilt vergaren, gaat je daarvoor altijd iets moeten verkopen. Voilà, daar komt het eigenlijk een klein beetje op neer. Ja. En dan is het natuurlijk zo, Steve, dat als je denkt dat je nog iets niet kunt, Dan kun je het leren. dan kun je het altijd nog leren. En daar hebben we dan inderdaad wat opleiding voor nodig en wat begeleiding voor nodig, een beetje coaching. Maar dat zijn eigenlijk de zaken die in netwerkmarketing eigenlijk vanzelf komen. Je start bij een netwerkmarketingbedrijf. Je leert wat datgene is wat je in je netwerk gaat zetten en waarmee je mensen gaat helpen. Want dat is eigenlijk verkopen. Als je een auto wilt, dan stapt je een winkel binnen en die verkoper daar, die gaat gewoon maar zien, wat willen die mensen, waarmee ga ik die helpen? En die krijgt daar geld voor in de plaats. En dat is heel het proces van verkopen. Ja. Er is niks vies aan. Dus ik denk dat dat een klein beetje de topic van vandaag was. Verkopen is helemaal niet vies, want verkopen doet iedereen elke dag. Dus als ik het goed begrepen heb vandaag, iedereen verkoopt. Altijd. En als je er niet zo goed bij voelt, of je hebt er wat schrik voor, er is altijd opleiding en begeleiding. Ja, absoluut. En zeker in netwerkmarketing. Want daar zijn mensen die dezelfde stappen hebben gedaan als jij en die perfect weten hoe dat alles werkt. Voilà. Dat was het voor vandaag. Dat was het voor vandaag. Dus dan sluiten we deze 10e aflevering af met toch nog eens de vraag, Steve, Om te liken, is dat Nederlands? Is dat toch juist? Ja. En te abonneren. Ja, liken gaan we wel houden, denk ik, in het Engels. Want als we dat gaan vertalen, gaan de mensen de knop weer niet vinden. Nee. Hè? Dus liken, abonneren en dan zien we jullie morgen heel graag terug bij de volgende aflevering van de Succesvolle netwerkmarketeers. Tot morgen. Dag. Die gaan ondertussen een vriendin toch, hè? Ja, ondertussen heb ik een vriendin. Hoe heb je dat aangepakt, Steve? Ik heb die gezien en we zijn in gesprek geraakt. En dan heb ik die uiteindelijk uitgenodigd om iets te gaan drinken. En ondertussen staan we veel verder, maar daar ga ik niet te veel over vertellen. Nee. Maar het komt er eigenlijk wel op neer dat je jezelf verkocht hebt. Eigenlijk wel. Ja. Want je wilde iets Ja. en je hebt jezelf verkocht. Je hebt zelfs een investering gedaan. Zit je daarvan bewust? Ja, nu dat je het zegt wel, ja. Ja. Je bent iets gaan drinken Ja. en toen heb je jezelf verkocht. En dat is